Ja, dames en heren, proevenement vrijdag. Sfeer, spanning en sensatie. Hier gaat het gebeuren op het Vrijthof. Proevenement vrijdag. Boris, eerste keer voor de Bouchard vast op het proevenement. Vanwaar de keuze om deel te nemen? Nou, het is natuurlijk een van de grootste evenementen van Maastricht, die het GIF. Het is altijd gezellig, altijd sfeervol. En voor ons een kans om ons weer te etaleren aan het Maastrichtse publiek. En in samenwerking met Brusserie, een restaurant de Derbuy, Wout Bru, een hele bekende Belgische chef. Die geren met ons deze uitdaging aan wilt gaan. En het is weer voor hun bekendheid, voor ons bekendheid. En ik denk dat dat heel goed is voor onze bekendheid in Maastricht nog omhoog te trekken. Wat kunnen de lui de komende dagen hier verwachten van u? We hebben een 8-tal gerechten, dat is heel veel, voor een proevenementstand. Maar dat is dus ook omdat we van twee kanten de gerechten krijgen. Dus we hebben een buffet, een entrecote, garnalen, kroketjes. En dat alles een beetje in de hoestelijke sfeer die de lui gewend zien van bij ons bij Bouchard. We proberen de lui zich altijd toe te laten vullen. En dat willen we ook wel een beetje creëren eigenlijk. Sinds een jaar of 3 overgestapt van de Preuvende Lab naar de Preuvende Kaart. Wat zijn daar nu de voordelen van eigenlijk? Nou, als je met Preuvende lappen werkt, dan is het natuurlijk altijd een beetje op goed geloof. Als bijvoorbeeld mensen hun munten kwijt zijn. Wat wij hier kunnen monitoren is precies wat er op elke kaart gebeurt. Als er fouten zijn gemaakt, kunnen we precies traceren wat er allemaal aan de hand is. En dan kunnen we ook mensen eerlijk hun geld teruggeven als ze daar recht op hebben. Dat is interessant voor de organisatie. Wat is voor de bezoeker daar handiger aan? Nou, voor de bezoeker is het dus handig dat als er een fout is gemaakt, dat je het ook precies kan aantonen wat er dan fout is gegaan. En dan kan je dus precies terugkrijgen waar je recht op hebt. En je kan ook online je geld opwaarderen, hoef je niet meer in de rij te staan. Zodat iedereen gewoon lekker van het feest van het feest kan gaan genieten. Derde jaar in Maastricht. Wat heb je daarvan geleerd? 3 jaar in Maastricht. Ik neem aan, van het eerste jaar naar het derde jaar hebben jullie gezegd, dat sturen we even bij. We zijn natuurlijk qua hardware een stuk vooruit gegaan. We zijn een technologisch bedrijf, dus we blijven altijd ontwikkelen. Ook de backend is logischer geworden, logischer ingericht. Dat ook de organisatie er makkelijk toegang tot heeft. Dat zij precies live inzicht kunnen krijgen op hun omzet. Wat gaat er vanavond gebeuren? Je bent natuurlijk de laatste jaren geswitcht en nu naar moderne pop. Ga je dat vanavond ook geven? Ja, zeker weten. Ik ga gewoon eigenlijk zingen wat ik altijd zing. Dus mijn eigen nummers, maar ook wat covers. Dus ja, allemaal wel pop, urban en elektronisch. Eerste keer Maastricht? Nou, ik ben hier wel een paar keer geweest. En ook gewoon lekker voor mijn vrije tijd. Dus ik herken het meteen. Echt super gezellige stad. Maar wel de eerste keer op het proevenement. Hoe moet ik het zeggen? Want ik kan niet zo goed uitspreken. Het proevenement. Proevenement, ja. 2019. Yes. Hier ga je, Sharon. Ja, dank je. Ik heb heel veel succes. Dank je. Succes. Vrijdag. Voor het snelste voorbij. Maar hier op het Vrijthof gaat er nog een uren door. Tot morgen.